Oh my god. Oh, stop! Ik kan niet meer! Oh, die... Oh! My god! Yo, de mensen, super leuk dat jullie kijken. Deze gloednieuwe Fortnite video op mijn kanaal Games Real. In deze video gaan we lekker een arena solo potje proberen te winnen. Maar voordat we in de game duiken, wil ik iets speciaals aankondigen voor jullie mensen, jongens. En dat is een iconic skin giveaway. Ik ga weer een iconic skin giveaway, want ja, ik krijg super vaak de vraag van, kan ik hier met de iconic skin spelen? Bla bla bla. En toen kwam een super chille guy natuurlijk weer, waar ik vaker giveaways van skins mee heb gedaan. Iconic Bundle Service naam toe van, hey Dylan, wil jij een iconic skin giveaway? En natuurlijk, waarom zou ik daar geen nee op, waarom zou ik daar nee op zeggen? Dit zijn de stappen die je moet doen om natuurlijk gratis mee te doen aan de iconic skin giveaway. En dat is, je moet geabonneerd zijn op mijn YouTube kanaal. Je moet deze video hebben geliked. Je moet mij volgen op Instagram en mijn supporter creator code gebruiken. En daarnaast natuurlijk ook Iconic Bundle Service even volgen op Insta. Want ja, zonder hem konden we deze skin giveaway helemaal niet doen. En als je dat allemaal hebt gedaan, stuur mij daar een fotootje van of een filmpje in mijn Insta DM. Zodat ik natuurlijk kan controleren dat je alles hebt gedaan. En dat is eigenlijk het enige. En that's it. Jongens, we gaan in de video. Ik zeg je alvast, het is insane wat we in deze game hebben gehaald. Dus hopelijk hebben jullie zin in. Vergeet niet alvast op de like-knop te rammen. Natuurlijk kunnen we voor de 4000 likes gaan. Want jullie zijn insane met liken. En jullie zijn, ik kan het gewoon niet beseffen hoe insane jullie zijn. Super bedankt voor de support, jongens. En let's get it. Zo, mensen zijn natuurlijk in het potje aangekomen. En wij gaan lekker natuurlijk naar Dusty toe. Eigenlijk heb ik hier zo lang niet meer gespawnd, jongens. Dusty was vroeger, toen het zeg maar nog een heel gat was, gewoon totaal niet interessant voor mij in ieder geval om te landen. Maar nu vind ik het weer een super chille plek om te landen. Want je kan gelijk naar die fabriekjes toe en naar Salty natuurlijk. En ik land, shit, ik land niet als eerste. Oké, ik heb hier volgens mij, is dit een heavy sniper? Ja, oh, dit is een heavy. Die heb ik al lang niet meer gehad. Oké, die kerel is nu dood. GG. Ah ja, hij ging mijn challenge en ik krijg een sniper. Bro, dan ben je weg, ouwe. Alright, eerste kill is binnen. Dat was echt wel chill dat ik die raak schoot trouwens. Want volgens mij, ik weet niet wat voor gun hij had. Maar dat was best wel kut geweest om tegen die guy te fighten met een sniper. Alright, maar hey, we hebben in ieder geval onze eerste kill binnen. Daar draait het natuurlijk om. En we hebben gelijk weer even wat lekker shieldjes erbij, jongens. Dat is altijd super chill. We hebben wel een fucked up shotgun, zou ik je eerlijk zeggen, man. Ik weet niet, die drumgun... Of een drumgun shotgun noem ik het eigenlijk. Deze drum shotgun, en dat rijmt ook weer, is echt poep. Ik weet niet. Ik weet niet wat Fortnite dacht van, ah, laten we deze chille gun erin gooien. Maar het is echt totaal geen chille gun. Ik vind hem echt afschuwelijk slecht. Oké. Ja, ik moet deze dingen een beetje apart hakken. Want als je hier gaat bouwen zo, dan gaat die pallet weg. Dus dat is wel even een dingetje. Maar we hebben één kill, jongens. Dus ik ben al zeer tevreden dat we gewoon snel een killetje kunnen oppakken. Want ja, natuurlijk, je moet gewoon veel mensen hebben. Shields, alles in de arena moet je gewoon, draait gewoon echt ook wel om movement. Dus impulse nades zouden ook wel chill zijn als we die konden vinden. Dus daar gaan we ook even op zoek. Even kijken, hoe ga ik die kist dan pakken zonder dan dat ding weg te halen? Even zien, dan moet ik eerst deze hakken. Want ik wil even natuurlijk veel hout. Zo. Oké, ja. En dan gaan we gewoon hier omhoog, denk ik. En spring gewoon hierop. Oké, dit bedoel ik. Hoe kan die weg zijn? Zou dat door die pallet komen? Want ik heb hem... Oké, what the fuck. Opeens fucking verdwijnt die kist. Oh, dat is niet de bedoeling. Alright, ik zie daar nog een kistje. En hier nog een pallet. Oké, ja, weet je, flikker maar op. Dat duurt me veel te lang. Oh my god, ik heb fucking twee... Oh my god. Ja, ik wil hem wel meenemen, maar... Twee snipers, een beetje overdreven. Aangezien je de hele tijd moet reloaden en niet al te snel kan reloaden met zo'n mooie heavy sniper. Oké, wacht. Volgens mij moet je dit doen. Ik weet het al zo... Doe je gewoon zo en dan ga je hem dan pakken. Ja, kijk, dit werkt gewoon perfect, jongens. Alright, we hebben ook een grote pot. Innemen die handel. En de tactiek wordt, jongens, nu om naar de fabriekjes te gaan, man. Want daar zijn denk ik best wel veel mensen. Want die plek is ook gewoon weer super chill om te spannen, jongen. Dus ik ben super blij dat Fortnite een beetje de oldschool chille plekjes weer terug heeft gebracht in de game, man. Dat is echt super chill. Gewoon de Dusty hoe het was en natuurlijk de fabriekjes weer terug. Dat, ja, ik weet niet, de game is dan gewoon veel leuker of zo. Vind ik persoonlijk dan, hè. Natuurlijk, iedereen heeft zijn eigen mening. Maar dat is wat ik vind, broertjes. Dus let's go naar de fabriekjes, want daar wordt... Oh, fuck it. Ik wou het proberen, maar ik durfde het niet. Dat heeft toch niet zoveel zin met een AK. Oké, we gaan in ieder geval sowieso even gluren daar. Het enige klote is, jongens, we moeten wel een beetje op het afstandje gaan spelen. Want je ziet mijn shotgun, het is zo'n drum ding. Het is niet bepaald de meest chille gun om mee te gaan schieten voor een close range. Maar we gaan het wel zien. Kijken of we hier een paar killetjes kunnen oppakken. We zitten ook wel gewoon lekker tegen de CSN aan, dus dat is gewoon geen probleem. Dat is gewoon relaxed. En waar de fuck zitten, guys? Okay, er zit sowieso iemand daar, je ziet hem. Die is nu dood. En waar zat hij op de scope op iemand? Nee, er zit niet nog iemand daar. Fuck, ouwe. We hebben trouwens al twee sniperkills gemaakt, man. Ik sniper iedereen gewoon met dit ding. Die heavy sniper, jongen. Het blijft gewoon echt een relaxed ding. En wie zat er op mij te schieten? Volgens mij op iemand daarboven, of niet?
Kut. Huh? Waar zit hij? Hij zit daar boven, sowieso. Oh ja, je ziet hem. Oh my god, deze guy. Ik ga hem snipen. Fuck, hij heeft me best wel flink weak geschoten, ouwe. Dat is wel kloten. Zit hij daar nog steeds? Uit de lucht, let op. Fuck it, jammer. Oké, ik moet snel naar deze loot pushen. Want hier zit inderdaad wel wat heals. Geef me die medkit maar. Oh, deze guy is fucking hinderlijk. Shotgun, nice. Combat, nice. Lekker. Oké, ik heb sowieso weer mijn medkit. Alleen shield is wel even een dingetje nu. Want we hebben nu helaas geen shield meer. Maar het ding is gewoon dat we deze guy moeten gaan killen. Oeh, pump is ook wel leuk. Ik houd het heel even bij de combat, denk ik nu, man. Wat is handig? Ik wil die kill sowieso gaan killen. Volgens mij is die... Ja, hij is mij ook aan. Heel even afstand nemen, hoor. Want ik moet heel even die sniper reloaden. Hij gaat totaal niet door. Wat een panda is dit, joh. Oh, het zijn er twee. Het zijn twee verschillende mensen, jongens. Oké, even deze sniper reloaden. Die heb ik even nodig. Oké, let's go. Yeah, bro. You are not very well. Maar oké, we got him. Goed, je kan hier niet bouwen. Oké, even slurpje nemen. Nemen die minis weer mee. Chill, kijk, dit bedoel ik. Volgens mij was er nog zo'n... hoe heet zo'n ding? Zo'n Bright Bomber chickie was hier volgens mij, dacht ik. In ieder geval, ik zie helaas niemand meer hier. Maar oké. Ik dacht dat een Bright Bomber mij gepusht was. Het zal wel. We hebben in ieder geval 3 kills. Dus daar ben ik zeker tevreden mee. Oké, we moeten sowieso naar Loot Lake. Ik zie hem op de kaart. What the fuck? Oké, dat kan dus ook. Oké, ja, ik zie hem bij. Nice, nice, nice. Daar is een fight gaande. Yep, yep, yep. Oh shit, ik dacht dat hij ging doorlopen. Ja, nu moeten we wel even een stukje lopen nog om bij die fight aan te schuiven. Kan ik snipen? Yes. Bro, ik heb letterlijk bijna iedereen gesniped vanaf nu. Oh shit, ik snipe iedereen. Oké, ik hoor nu meer schoten. Hier zitten ook meer... What the heck? Waar komt iedereen vandaan, jongens? Er zitten hier veel mensen, ouwe. Even omhoog bouwen, even safe. Daar bij die loot gaat sowieso ook iemand zitten. Oké, fuck it. Ik weet niet of hij al weet dat die guy dood is, want er ligt best wel veel loot. Oké, shit. Even denken, wat gaan we doen? Yep, dat dacht ik al. Oké, iets van damage. Oké, valt er wel mee. Wie schoot mij naar beneden dan? Ergens daar? Daar, je ziet hem. Jammer. Shit, ouwe. Oké, er zitten veel mensen. 1, 2 en volgens mij hier ergens 3. Dat is weer... Ik ga die guy pushen. Fuck it. Let's go. Oh, Dylan editen. Laat me met rust, vriend. Let's go. Easy going, jongen. 5 kill. Oké, chill. Let's get it. Oké, even zijn loot nakken. Dan gaan we... Oh, shit. Dat bedoel ik. Ik moet oppassen. Hier zijn ook weer veel meer. Oké, we hebben eigenlijk iedereen gevonden een beetje. Dus dat is wel nice. Even zien, gaat deze guy eruit klimmen? Yep. Oké, het is een beetje klote zooi dat ik... Ja, maar wat doe, zeg maar. Ik weet totaal niet waar het handig is om heen te gaan. Omdat ik ook totaal geen movement heb, zit ik maar gewoon een beetje rond te bonjouren. Ik ga sowieso even naar mijn loot hier kijken, want die guy heb ik natuurlijk mooi gesniped. Hier zit ook weer een chappie. Gaat hij springen? Fuck it, ik wou het gewoon proberen. Scheid, ouwe. Oké, we moeten wel even op de season letten, man. Deze guy heeft denk ik ook geen movement. Dat is fucked up. Deze guys moeten als eerste weg. Let's go. Even de loot meenemen. Dank u wel. Hij heeft een grote pot. Die moet ik innemen. Oh my god. Er zit iemand boven mij. Kan ik de pot innemen? Dank je wel. Ik wil mijn minis vinden. Ik weet totaal niet waar mijn minis liggen. Waar liggen die dingen? Is ze kwijt? Fuck, oké, laat maar. Ik kan ze niet vinden, man. Oké, hier zit een live fight. Wat zijn jullie van plan? Oké. Oh, dit is best wel spannend, jongens. Okay, wat gaat ze doen? Hij kan mensen niet bijna. Let's go. Ik hoorde een trap ergens. Je zit hier. Geen traps. Oké, let's go. Ik neem die bandages mee. Ik doe de... Ja, ik doe het zo. Let's go. We hebben in ieder geval iets. Ik weet niet hoe ver is het. Het is echt een stuk lopen of niet. Oké, het valt wel mee. Ik heb 2 bandages, jongens. Ik moet het hiermee doen. En ik hoop dat dit voldoende is.
En misschien dat ik iets van een launchpad of iets anders van movement tegenkom. Maar oh my god. Oké, we hebben helaas niet die andere kill kunnen oppakken. Maar wel die, wel één in ieder geval. Dus dat is wel relaxed. Maar jammer dat we net niet die twee kills daar konden pakken. Oké, ik hoop dat ik het red met de safe man. Dat is zo kut. Ik heb gewoon letterlijk nul luck met movement. Ik krijg geen launchpads. Ik zie ook geen hoverboards liggen hier trouwens. Maar gewoon, ja, niks of zo. Geen impulse nades. Amper wat, jongen. Dus ik moet maar lekker met mijn beentjes gaan doen. Maar ja, dat kan natuurlijk. Dat op zich, het gaat nog wel goed nu. Ik denk dat ik het wel red. Daar is ook weer een zieke fight gaande, jongens. Kan ik het uitrunnen? Ik denk het wel. Hoef ik een banish te nemen? Nee, ik ga gewoon rennen. Ik denk dat ik het red. Ja, kom op. Oh, echt net hoor. Echt net. Ai. Oké, gelijk even lekker healen. Ai. Ik heb maar twee banishes, hè. Dat is ook echt niks qua HP. Ik heb helaas geen comfortjes. Oh, dit wordt nog wat, jongens. Dit wordt echt nog wat. Oké, we moeten gewoon iemand killen. Dat is het enige wat we nu moeten doen. Of iets van heals vinden, of course. Dat is ook natuurlijk wel een dingetje. Oh, dit. Ik weet niet. Ik heb gewoon een goed gevoel dat ik mijn snipes raak ga gooien. Dus ik snij gewoon extra veel. Oké, even zien. Dan moeten we even kijken of we iemand kunnen vinden, man. Hier en daar zijn best wel veel fights geweest. Dus we kunnen natuurlijk wel een beetje gaan gluren van... Yo, of er nog iets van loot is overgebleven van mensen. Ik zie hier trouwens weer een SMG liggen. Dus dat is wel super fijn. Je weet maar nooit qua traps. Dus die nemen we even weer mee. Dank u wel. Alright, daar is sowieso iemand. Ligt kampvuur. Ik ga erop af. Fuck it. Hier zit ook een enemy nog volgens mij. Maar ik moet dat kampvuurtje hebben. Oh, ik ga ook gewoon kruipen lopen. Oh my god, hij loopt door. Hij loopt door. Fuck it, was niet al te slim. Oh fuck, wat doe ik nu? Dit is ook niet al te slim. Zo, let's go. Die gravity shit is echt, echt apart, ouwe. Maar oké, we hebben een kampvuur. Hè. Ja, zijn gerift, sowieso. Oké, de Caesar gaat ook. Ik ga zo meteen ook die rift pakken. Even wachten tot het kampvuurtje even is gewerkt. Daar ligt heel veel mes nog. Het duurt wel heel lang voordat de Caesar klaar is. Oké, let's go. Hier ligt nog wat mes, dank u wel. Oké, we gaan gewoon... Oh, ik dacht dat het Jug Splash was. Oké, let's go. Op naar de safe zone, of naar de rift. Dat we natuurlijk safe zitten. Huh! Ik weet niet, wie schoot er op mij? Ik heb geen, ik zie niemand. Red ik het? Yes, let's go. Alright, oké. We gaan even nu een plekje opzoeken waar we een beetje kunnen inbouwen. En ik heb geen idee waar. Ik denk dat ik het daar ga doen. Daar zo. Daar zit al iemand. Ik land gewoon op hem, denk ik. Zo, nice. Let's go. Schiet maar wat je wil, bro. Ik weet niet. Ik hoop dat ik niet te obvious zit. Dat ik niet iedereen op mij gaat schieten opeens. Alright, ik heb wel een chille plekje, boys. Nice, let's go. Okay, ik heb echt geen idee op wie ik moet scopen, man. Er zit sowieso een guy onder mij. Oh, what the fuck? Dat is niet lief. Wie zat er op mij? Oh, je ziet hem. Een beetje random snipes gooien, jongens. Je weet me nooit. Alright, 6 kills. We zitten al echt op een chille kill aantal. Oh my god, wat doet die? Oké, okay, denk al. Kom op! Oké, 2 hits. Uit, beter. Oké, ik heb wel chillen base, jongens. Oké, er zit volgens mij een guy daarboven, daar. En hier onder mij zijn trouwens ook best wel mensen aan het fighten. Oké, daar zit ook een job. Het is nu gewoon letterlijk inboxen en wachten, jongens. Er zijn niet mega veel mensen over, maar nog wel genoeg. Oeh, daar wordt gevocht, ouwe. Zal ik hem snipen? Oh, shit. Ik wil gewoon iemand weer snipen, man. Dan heb ik gewoon weer even die full HP. Ik kan wel die kampvuur neerzetten, maar die wil ik nog even bewaren voor het geval dat. Ze weet me nooit. Ik heb wel... Oké, ik heb best wel chille guns, man. Dit kan nog best wel een goede game worden. Die boom zit daar net voor, man. Wat gaat deze guy doen? Die is omhoog aan het bouwen. Oké, die zit daar boven. Dat scheelde een haartje, man. Oh my god. Mijn snipes zijn echt close steeds, jongen. Fuck, hij heeft me nu door. Ja, dat is kut. Oh, what the fuck, ouwe. Yo, Jord. Holy shit, Jord. Veel schoten. Miniguns, alles door elkaar heen. Daar zit sowieso die guy. Even jeuk aan mijn arm. Even zien. Wat is er handig om te doen? Ik denk gewoon hier even blijf zitten, jongens. Ik heb een fucking mooie plek. Maar ik wil ook wel mensen gaan pushen of zo. Kan ik een sniper uitdelen? Ergens een kogel heen vuren. Ja, deze guy. Ah, shit, Dylan. Scheef kut. Oké, let's go. Ik wil deze guy misschien gaan pushen, maar ik durf het niet helemaal. Want ik heb geen idee, want hij zit sowieso high ground natuurlijk. Lekker. Dat was een hit. Dat was een hit. Hij is fucking low.
Nice, die guy zit ook onder mij te schieten. Dit is mijn kill, King. Holde. Je werd ook beschoten vanaf daar. Weer een hit. Kijk, zie je, dit bedoel ik. Ik snipe echt iedereen, jongen. Die guy moet sowieso gaan rennen. Die guy heeft zichzelf ingeboxt, denk ik. Holde, hij heeft geen shield meer. Die guy is zo weak. Deze guy heeft wel iets ingenomen, sowieso. Die gozer nu ook. Daar zit ook nog een chap. Oh my god. Ik heb zoveel mensen weak geschoten. Dat is echt niet normaal. Die guy onder mij zit trouwens ook nog wel lekker chill. What the fuck? Oh, zit hij? Oh my god. Ik zit echt op een hele chille plek. Je ziet hem. Als hij het gaat editen, kom er maar uit. Dit is perfect, jongens. Deze plek. Ik blijf hier gewoon lekker zitten, man. Ik heb echt een hele prima plekje, hoor. Oh, die guy is zo dom. Hij piekt zo lang. Ik durf het niet, maar ik wil het wel doen. Ja, het zijn alleen maar shielders. Ik wil gewoon die... Wat gebeurt hier? Okay, iemand loopt helemaal om, oké. Okay. Ik weet niet of daar nog iemand in die box daar zit. Maar ik heb wel zo'n vermoeden of zo. Sowieso daar zit een guy, je ziet hem. Ah, shit. Oh. Ik weet gewoon niet wat ik moet doen, jongens. We moeten sowieso die kant op. Ik heb geen launchpad, dus ik moet zo meteen wel gaan lopen. Maar ik wacht heel veel deze guy'tjes op hier. Want die moeten sowieso een heel veel verder lopen. Jeetje, kom er niet eens uit. Zolder. Er zijn nog best wel wat mensen over voor endgame. Oké, ik wil sowieso de 10 kills proberen te halen, man. En de win, natuurlijk. Wat gaan we doen? Wat gaan we doen? Die guy moet sowieso rennen. Hij gaat rennen, let op. Mijn kill. Oh my god, ik hitte hem weer. Oh my god. Stop! Ik kan niet meer! Oh my god! Dit overtreft meer dan erg die kill van vorige video. En deze guy springt letterlijk over mijn dingen. Kom, val! Dank je. Oh my god, Roos. Oh my god, ik kan het niet geloven. Ik ben dood. Woehoe! Nee! Oh, RIP Dylan! Oh my god! Hij heeft overleefd. Nee, hij heeft het ook niet overleefd. Oh, GG, ouwe. Oké. We zijn maar 7e geëindigd, maar even serieus, ouwe. Even serieus. Die sniperkill uit de lucht. Ik heb nog nooit zo'n sniperkill gehit. Dat was echt de meest zieke kill met een sniper die ik ooit heb gemaakt. En de vorige video had ik ook een zieke sniperkill. Maar deze was gewoon bang. En oh my god, hij vloog. Waarom heb ik op een of andere manier zoveel luck met die sniperkills? Maar holy shit. Hey, het was alsnog een super spannend potje. Helaas kwamen we natuurlijk niet in de top 5 of hoger. Maar het was een zieke game met superveel mooie kills en snipes vooral. Dus jongens, hopelijk vonden jullie nog deze video leuk. Vergeet dan zeker even een duim omhoog te rammen. En ik was trouwens op vakantie, dus vandaar dat ik het weekend niet online was. En ja, de video's komen er gewoon weer aan, jongens. Dus super bedankt voor het kijken. Thanks sowieso voor de support. Want jullie zijn echt insane. I love you all. Thanks you very much. En ik zeg tot de volgende keer. Later mensen. Bye bye.